Zo. En dus. Het eerste been is ondertussen gelukt. Dat zit erin, dat is opgekuist, dat is proper. Maar nu het tweede been ga ik samen even filmen. Want het werkplaatshandboek beschrijft de gang van zaken. Dat wil zeggen dat het wiel eruit moet, de as er terug in, deze top losmaken en dan deze twee boutjes hier aan de zijkant. Die zitten hier. Maar we hebben de vrolijke vogels van Yamaha die het werkplaatshandboek hebben geschreven niet vermeld dat als deze twee vast zijn, er zoveel druk op deze klem komt dat deze top hierboven niet loskomt. Dus op bladzijde 5 en 4 van hoofdstuk 50 van het werkplaatshandboek staat een klein foutje, maar dat kan gebeuren, dat is helemaal niet erg. Wat moeten we doen? Het wiel eruit, dan as erin. Vrij goed. Niet een beetje, maar volledig. Want je gaat er toch wel druk op zetten. Dan zetten we daar de special tool van Yamaha op. Dat is dus gewoon een pijpsleutel dat ik hier heb. Die past in dat gaatje. We steken daar vrolijke vogelgewijs een barken in dat al een paar keer krom is gegaan. En dan kun je dat, uiteraard, ik heb het al een klein beetje losgezet, maar je ziet dat dat nog redelijk vast zat. Dus, je gaat niet met een vinger. Dus ik heb daar een buisje op gezet en dan gaat dat betrekkelijk vanzelf. Dus dat is het zaak om dat voorzichtig los te vijzen. Opgelet. Er zit een veer onder die top. Dus dat gaat naar boven springen. Nu valt dat op zich wel mee. De veer die zit eigenlijk niet echt op druk. Maar je moet toch een beetje oppassen dat dat niet alle kanten op gaat. Dus we houden die top vast. En dan kunnen we dat rustig losmaken. Er is geen haast bij. Normaal zien gaat dat met een inbus. Maar kijk, die hadden we niet zo'n grote. Dus dan zetten we daar een sleuteltje in, dat gaat vanzelf. Dat is nog niet zo moeilijk. Voilà, plop! Sleuteltje eruit. En kijk, dan komt die een top los. En hier zit dan de veer. Dan heb je een top in een bakje. Die een as draaien we er terug uit. Dat is natuurlijk niet zichtbaar nu. Momentje. We gaan dat zichtbaar maken. Kijk een keer. Prachtig. Voilà, asje eruit. En dan komt de veerpoot er vanzelf uit. Dus de twee bouten van voor loszetten en de poot eronder uittrekken, zoals bij de meeste motors gaat, lukt dus niet bij de X-Max 125, de N-Max en alle modelletjes rond. Want daar zit een ribbeltje hierboven. En die top houdt het geheel ook nog op zijn plek, op de juiste plek, zodat hij naar boven en naar onder kan schuiven. Kijk. Zoals je ziet is dat ongelooflijk vuil. We hebben de andere even opgekuist. Dus ik ga dat eerst doen. Ik ga die proper maken. En dan gaan we heel op het gemakje de rest doen. Dus ik ga het even klaarmaken. Zo. De veer trekken we er rustig uit. Die mag hierin. In theorie zit er 150 milliliter, nee pardon, 130 milliliter olie in.
deze zit veel te weinig in, dat weet je zo. Een paar keer pompen en dan komt het los. We laten dat leeg druppen en we gaan een keer de wasbak proper maken, klaarzetten. Een zeepje, een sponsje, een schuurmiddeltje. We gaan die zuiver maken. En als die zuiver is, dan gaan we van onder een bout losmaken. We trekken de veerpoot eruit, we maken dat proper, boeraasje eruit, boeraasje erin, stofkapje er terug op, olie erin, 130 milliliter, dat is tot aan het rode streepje. En dan is het terug in elkaar vijzen. En dan kunnen we terug over een bol rijden. Oh, kijk, dat is prachtig, hè? Voilà. Dus, tot zometeen. Voilà. Gepoetst, gewassen, gewoon water, een of ander ontvettingsmateriaal. En nu hebben we hier uiteraard wat krabbetjes op die poten. Dan pak ik een papiertje fijn en gewoon hier even voorzichtig afhalen. Niet schandalig schuren, dat hoeft niet. Maar wel even hier dan regelmatig hier even weghalen. We gaan nooit, of dan nooit, zo diep gaan in ons vering. Maar als we de boerage erover schuiven, dan gaan we op die punten misschien al een kleine beschadiging krijgen. En dat willen we niet. Dus we maken dat zo even mogelijk. En als je niks voelt, dan is dat goed, hè. Hier hebben we nog een heel... veel beter. Een doekje, het stof eraf. En dan gaan we met het speciaal Yamaha gereedschap. Een lange tournevis en de pijpsleutel. Even kijken. Dat is niks. Oké. Onderaan. Ding dong zeker. Voilà. Als dat los is, dan halen we een binnenkant eruit. Voorzichtig, want dat hangt uiteraard vol met olie. Het pootje eruit. Laat maar leeglopen. Voilà. Pom pom pom. Kijk. Stofkapje. Voilà. Wiep.
Wiep. Voilà. Circuits erin gezien, ja, aan dat stofkapje, daar zit wat vuil achter. Gezien, wat roest en zo, we gaan dat ook proper maken. De stofkap moeten we zuiver maken. De ring is goed. En de oliekering. Je zit zo vast als een ei. Een druppeltje vet opspuiten en dan komt het wel goed. Zo, kijk. Boerage eruit. En proper maken. Voilà. Nieuwe ringetje. Proper netjes. Dat is de onderkant. Dat is de bovenkant. Je kunt het niet missen. Fijne olie. Ik heb nooit geen kwaad. Een beetje een lubrificatief ambiance. Een glijmiddeltje a day keeps the paintje away. Okay. Deze rekkertjes komen altijd los. Dat is ook geen cadeau voor erin te krijgen, maar we gaan daar niet moeilijk over doen. We hebben er een oude kering. Dan leggen die er bovenop. Dan kunnen we daar een paar tikken op geven. En als we van binnen met een nagel het ribbeltje voelen voor de clips, dan is het goed. Niet vergeten het rekkertje er terug rond te steken. Zeker moeten zijn dat er geen vuiltjes in zitten. Dan maak je een doekje erdoor. Hopla hopla. Plop plop. Klik klik. Vast is vast en goed is goed. Zo, veerpoot. Je kunt het niet missen, hè. Aan de onderkant, aan de bovenkant. De bovenkant heeft ribbeltjes. Kijk, een keer daar. Voilà. Die zit in de bus. Dan the most important. Dit is belangrijk, die veren. Zonder zou wel een ozel zijn. Dan het stofkapje. We gaan dat proper maken.
En dat zit op zijn plaats. Perfect. Zo. Deze bus kan ook maar op één manier erin. Dat is deze manier. Plop. Voilà. Perfect. Vastzetten. En dan kunnen we olie opgieten en dan gaan we ermee voort. Kijk. Vastgezet, in orde, veer zit erin. En dan gaan we dat opvullen. Veer eruit. Blop, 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 blop. Een paar keer op en neer. Voilà. Perfect. En nu gaan we dat terug hermonteren. Prachtig toch? En goedemiddag. Kijk, ik was er eigenlijk al aan begonnen. Ik was vergeten te filmen de oliekeringen van de X-Max. Het ziet eruit of die heeft hier een vreedaccident gehad, maar het is niet waar. Het is gewoon ongelooflijk leuk om aan een scooter te werken die niet zo stabiel staat op klassieke pottekens. Ga ik je laten zien wat ik met het één been al heb gedaan. Het been is al leeg gemaakt. Kijk, de veer ligt erin, de olie ligt erin. Ik heb het er al terug in elkaar gestoken. Een ringetje erin gezet. Proper netjes. Dan gaan we hier zo meteen nog vullen met olie, 130 milliliter. Dan heb ik al het wiel een beetje zuiver gemaakt. We hebben de gaatjes van de remmen proper gemaakt. Die zaten allemaal vol met troep. ABS-ring proper gemaakt. Dus ik ken achteraf terug tussen. De rest van de stukjes ligt hier wat verspreid. Niet waar. En het is heel mooi weer buiten. Het zonnetje schijnt net niet. Grote dorst. Prachtig. Dus. Na het vullen komen we terug en dan gaan we monteren en demonteren. En dan komt er allemaal goed. Hè. En hopla. Zo, veerpoot. Hermonteren. Nou, even opzij leggen hier. Dat het niet omver valt met een beetje chance. Handschoenen. Maar dat is niet omdat ik dat niet leuk vind om vuile handen te hebben. Maar als ik morgen op kantoor zit met zwarte nagels, dat presenteert niet. Dus dieper kan hem niet gaan.
Dus het is nu zaak om dit vast te zetten. Dan kan dat al niet ontsnappen. De rest is voor achteraf juist vastzetten en zo. Dat komt allemaal goed. Dan, het minst leuke, dat is die een top erop zetten. Omdat je dat veertje moet induwen. En dat is niet leuk. Een special tool. En er is net te weinig plek. Zo, een been ertussen. Dat wordt hem dus niet. Daarom is het leuk om het juiste gereedschap te bezitten. Maar we vinden er wel iets op, hè? Deze is wat ambetanter, hier heb ik wat minder plaats. Ach kom. Het punt is, je kunt hier niet duwen, want dan komt die veer naar boven. Dus je kunt er niks onder zetten. Dus we moeten echt van bovenaf. Heel top erin draaien. En eens dat het eerste stukje lukt. Au. Dan zijn we vertrokken. Oh, dit is niet leuk. Daarmee raad ik iedereen af om met plastieke scooters te rijden. Ik ben normaal een brommer. Ik heb gedaan. Oei, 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 ik was er bijna. Momentje. Nog een keer zoeken naar een gereedschap. Special tool. Dat dient er niet voor, hè. En je merkt dat dus, hè. Tadaa. Zo. Waar een wil is een weg. Voilà. Dopken vastzetten met het gereedschap dat er absoluut niet voor bedoeld is. Maar het gaat wel. Half vast voorlopig. Goed. We gaan het ons gemakkelijk maken. We gaan het wiel monteren. We gaan een as erin duwen. Dan zit dat vast. Dan kunnen we die een top natrekken. Dan kunnen we deze twee dingetjes natrekken.
Dan zetten we het wiel vast. En dan is het een kwestie van de Tupperware terug een vorm en een richting te geven. Dan is het allemaal goed, hè. Tot zo! Wiel. Een van de belangrijkste onderdelen van de bron. Toestanden. Hier hebben we nog het ABS gebeuren. Dat mag erin. Het is hier roem. Wat ant. Allee, het is niet een roe, het moet juist zijn. Maar ik wil maar zeggen, daar is een inkeping voorzien. En die inkeping zorgt ervoor dat dat ding niet meedraait. Dan hebben we een as. De bus ontsnapt. Te ver. Voilà, als het draad gepakt is, gaat het betrekkelijk vlot. Laten we eens zien. Dat dat op de juiste plek terecht komt. Die zit hem vast. Die zit hem goed. Nu moeten we gewoon de as aandraaien. Heerlijk toch? Buis op sleutel. As vast. Niet schandalig. Wiel draait relatief goed. ABS-klok zit vast. Dan hebben we hier nog. Kom even tonen. Deze hier. Handvast is goed genoeg. Dat is eigenlijk enkel dat die een as uit zichzelf niet loskomt. Geen probleem. ABS-draadje. De remmen hangen hier ergens. En klaar. Behalve natuurlijk, dat mogen we niet vergeten, hop,
Hop. Vastzetten. Special tool. Vast is vast. Potje 12. Wop. En hoepla. Momentsleutel. Oh, dat is dan iets dat we niet hebben. We hebben dat wel nodig. Kijk. Dat ziet er patent uit. En nu gaan we plastic vastvijzen. We gaan eerst al het gereedschap opruimen, want anders wordt dat een herrie en een nest. En eens dat klaar is, dan zullen we een keer laten kijken hoe het plasticje erop moet. De remmetjes erop, die laat ik nog loshangen, want de remblokken zijn versleten, die gaan we nog versteken. Dan halen we de plastic balkjes eronderuit en dan kan het terug opzij. En dan is het ook weer al klaar, niet waar?